Het tópico da Koninkrijksconferentie. Het onderwerp betreft Koninkrijksconferentie. Ook raad wij nos attenderen in parte die databescherming. Even geleden hadden we het over de databescherming. We hebben kaba komen ze bij een leden consensus. En toen is er geconcludeerd dat er een consensuswet moet komen. Nossa comissar Robes kaba. Dus we zijn al verkeerd gestart. Agora que nós está atendendo het tópico aqui, En nu hebben we het over dit onderwerp. dit is de LGBTQ. En nu hoor ik over LGBTQ. Mijn petition na sala ta. Mijn verzoek aan iedereen is: Laga nos ampli nos conhecimento. Kiko ta di país, kiko ta di reino. laten we eerst onze kennis verbreden over wat het koninkrijk aangaat en wat het land aangaat. Over het LGBTQ, a mim entregar lei, cambio de lei na Corso. Ik heb een wetswijziging, een verzoek daarvoor ingediend voor de LGBTQ op Curaçao. Het is aan de Raad van Advies. En dat is nu in behandeling bij Raad van Advies. En dus dat pati position fuerte, kuna Corso, nang no po casa. En dat is gewoon om een standpunt in te nemen dat ze op Curaçao niet kunnen trouwen. En laga parlamento di Corso decidiri bese. En laat het Curaçaose parlement hierover beslissen. Massa leumi que bisa, En ik wil nog meer zeggen. het topico, ta Koninkrijksconferentie, laga nos papia di costan di reino, deficit, etcetera, etcetera. Dus we hebben het over een koninkrijksconferentie, dus laten we het over koninkrijksaangelegenheden hebben.